Wie of wat heeft u geïnspireerd om te gaan dansen? Wie of wat? Ik was nog heel jong. Ja. En mijn moeder heeft me dan op ballet gezet. Maar in die tijd kan ik me niet herinneren dat er iemand was of dat ik iets had gezien dat me had geïnspireerd. Ja. Maar later, dan ben ik geïnspireerd geworden door te kijken naar balletten die hier in Suriname werden gedanst. En de dansers die op toneel waren en hoe ze dansen, die gingen je inspireren om meer te dansen. Of om voor jezelf door te zetten. Ja. En later, toen ik ben gaan studeren, had ik veel meer mijn favoriet, Mikhail Baryshnikov. Omdat hij echt een power heeft en een kracht uitstraalt en perfectie heeft. Ja. Vandaar dat ik dus dan vaak naar hem keek en in die tijd. En dat is voor mij mijn idool gebleven. Oké, mooi. Wie heeft jou daar geïnspireerd? Zo, er zijn twee. Ik heb eigenlijk twee antwoorden. Eén is een film, The Boogeyman. Ik keek ernaar en ik zag ergens in die film, die man deed een dansmove, een breakdance move, en die de windmill. Dus ik wilde dat echt aanleren. Oké. En toen kwam ik de Mysticals tegen. Ik weet niet als ik ze op tv heb gezien of live tijdens een dansbattle in Nis. En ik zag dat 4 van die heren diezelfde move die ik in die film zag. Ze die net op het podium. Dus ik dacht van, dus dat kan je ook in Suriname doen. Dus het wordt ook in Suriname gedaan. Dus zo raakte ik dan gelijk geïnspireerd. En ik dacht van, nou, ik moet in contact komen met ze. Geweldig. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.